De jongen die hebben de dansvloer nog even. Oké. Ik kom maar van de keuring. Ik moest dus de deur worden met Bella, van Frieden. Oh, oké. Ja. I saw him passing by the other day. Out of my head, Ja, die staat I cannot stay. Up on the mountains, to the rivers below. There must be a mountain, don't know its name. In my mystery. Goedenavond. Goedenavond. Heren en dames van het goede leven. Daar ben je weer, nou. Dan hoef ik ze niet te bestraffen. Ja, maar dat weet ik. Ja. Ik ga beginnen met een eigen nummer en dan zien we het. Ook die blauwe. Dat is 1000 tegen de. Ja, ik zet dat hier even tussen. The peace that surrounds me. I got impossible working 9 to 5. I got impossible working 9 to 5. He's alright. I wanna hold your hand this summer. Het zijn ook families. Die ken ik ook al dat ze hier als peuteren over het podium ging kropen met Pim Pam Pet en allemaal rotzooi uit die kast vandaan, weet je. En die vinden het nog steeds leuk. Ja. En met elkaar, met ouders, met neven, nichtjes, van alles en nog wat. Ja. Dus die zijn ook van die, ja, van die, noem dat dan allemaal van die enclaves, weet je wel. Fans-enclaves. Ja, heel leuk. Maar hoe ze het precies binnen zo'n familie leeft, of, ja, dat weet je nooit echt. En er was 1 rosé, hè? Onze haas. Ja. Op een gegeven moment Hessel was hier aan het spelen en ik was hier s'avonds een beetje doorlopen. En ik dook achter de bar en ik draaide een plaatje. En hij zegt van, jij blijft hier. En van, ja, op dat moment is het gewoon... Hoe oud was je toen? Ik denk dat ik 16, 17. Een jongetje nog eigenlijk. Echt wel. Echt wel. Kan je je voorstellen dat je ooit een andere baan hebt? Ik denk het niet. Dan moet het wel heel gek lopen. Maar ik denk niet, ik blijf zitten waar ik zit. Je ziet het ook wel aan de rest van het vaste personeel, zeg maar. De meesten die hebben er toch wel heel jaartjes op zitten hier, hoor. 10 jaar, 7 jaar, 9 jaar, 15 jaar. Dus ja. Ja, niet veel verloop, Niet hè? veel verlopen. Als ik nieuwe mensen nodig heb, dan laat ik meestal de belangrijkste mensen bij mij werken zelf zoeken. Binnen hun vriendenkring worden ze meestal opgespoord. En dat heeft dat het gevolg dat de mensen die erbij komen, dat zijn ook vrienden van elkaar. En de gekkigheid is natuurlijk toch dat als die mensen, zeg maar, iemand opsporen om bij mij te werken, dat die ook hetzelfde denken, dezelfde instelling hebben, dezelfde mentaliteit. En anders zijn het geen vrienden van elkaar. Dat werkt. Dat werkt. Van Dien? Ja. Nou, die had je gewoon dus bij het meubilair eigenlijk. Ja. Ja, maar Dien is natuurlijk een apart geval. Dien was 13 toen ik hier kwam, 12. En die las bij mij de Lucky Lux en de Suskes en Wiskes. En die was klaar met de aanbouwschool. En toen ging hij dus ja, bij mij glazen halen, meedoen met van alles en nog wat. En ja, dat is gewoon gegroeid. Het is gewoon, ja, het is niet eens, ik noem het niet eens personeel. Nee? Nee. Nee, Dien is geen personeel. Hij jet erbij. Dien is Dien. Dat is een andere dimensie. Welke dimensie is dat dan? De derde dimensie. Gewoon, je hebt collega's, je hebt personeel en je hebt de derde dimensie. Dat zijn mensen die
Die jaren gewoon bij die. Ja. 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 Nog meer dan mijn broer, bij wijze van spreken. Als het ware. Omdat, ja, met hun deel ik mijn hele dag en mijn hele jaar en mijn hele leven al. Don't look down a lifetime. Birds sing and the days begin. The heaven shines from dawn till dusk with golden rays of sun. People on their way, beginning a brand new day. I love to hear them. Ik heb een ontzettend leuke jeugd gehad. In de volksmond was het armoede. Maar, ja, dat heb ik niet ervaren. We hadden altijd genoeg te eten, we hadden altijd goed eten. Ja. Maar werden Dus, jullie zo wel bekeken als de familie Kooi die arm was? Nou, ja. Nou, arm niet, maar wel een beetje, ja. Ja, volks, hè? Ja, asociaal is nog net een te groot woord, maar ja, dat is natuurlijk flauwekul. Maar vroeger was asociaal ook synoniem aan arm, hè? Of andersom. Arm was ook asociaal. Whatever. Dat vond men gewoon. Vond men. Ja. Toen Was waren ook die natuurlijk- verschillen groter. Verschillen waren veel groter. Dus met die vriendjes die een vader loods was, of een reder, of wat dan ook, dat was anders. Jij was toch van de anders. En mocht je daarmee spelen of mochten ze samen met jou spelen? Sommigen wel. Sommigen wel, maar dus sommigen ook niet. Mochten wel mee spelen, hè? Dat hou je niet tegen. Maar sommigen kwamen niet in huis. Dan moest je dan wachten op de stoep tot Jantje, Pietje of Klaasje buiten kwam, zeg maar. Echt waar? Ja. Mijn moeder had zich al heel snel voorgenomen van ik blijf hier niet op de onderste tree staan. Dat gaan we niet. Dat gaan we niet. En hoe deed ze dat? Ja. We hadden een kippenfarm. Ze verkocht eieren, ze slachtte kippen met de hand. Ze had pension. Wij moesten zomers, sliep ik met mijn broertjes op de overloop. Achter een gordijn op een schutmatras met zeewier. Je kent die dingen wel, zo dik. Heerlijk lag dat. Alleen je stink als een husje. En dan werden onze kamertjes verhuurd in de zomer. Met die centjes die ze dan een beetje bij elkaar sprokkelden. En daar heeft ze uiteindelijk een heel huis voor bij elkaar gespaard. En mijn vader heeft het samen met mijn moeder gebouwd. En dan moet je je voorstellen dat echt gebouwd, hè? Dus vanuit de grond tot aan de nakbalk. En dan stond mijn vader werkte ondertussen bij Doekse. Op de boot, die zat de hele dag op de boot. En dan ging mijn moeder de hele dag cement draaien en stenen sjouwen. En als mijn vader dan thuis kwam van zijn werk, dan ging hij met ze. Zo. En dat heeft een jaar geduurd. Hè? En mijn vader had 2 banen. Ja. Die werkte 's nachts en overdag. Ja. Maar daar krijg je als kind toch een tik van mee natuurlijk. Dus ik ging op een gegeven moment toen wij dat huis bouwden, we begonnen te bouwen, was ik een jaar of 10. En we hadden een paardje, zo'n Russisch paardje. Die had mijn vader gekocht om dat huis te bouwen. Om met een karretje de stenen en de spullen op te halen. En dan ging ik niet na schooltijd ging ik niet spelen, maar dan ging ik dus naar huis. Want dan moest ik naar Benny Broersma, de bouwbedrijf, die ons ook de hand dikke boven het hoofd heeft gegaan. Ging ik stenen rijden. 200 stenen op een karretje, paardenkar. En dan reed ik weer naar het bos toe, waar het huis gebouwd werd. En dan haalde ik die stenen weer af. Dus dat was... Maar dat deed ik ook puur op intuïtie. Niet omdat ik dat moest of zo. Vond je het ook wel stoer? Ik vond het ook stoer, ja, tuurlijk. Ja, want ik had met een paard en wagen gereden als 10-jarig jochie door Westheem en dan ging ik stenen halen, weet je. Ja, je zou nou wel aangehouden. Ja, dat zou je nou binnen 2 seconden bekeuring krijgen. Komt het goed? Het komt goed. Het komt altijd goed. Als het niet kan zoals het moet, dan moet het zoals het kan. Het is niet anders. Nee, het komt helemaal goed. Ja, zo staan ze achter de bar en zo kruidt hij met tegels. Dat is hier, hè? Dat is de Groene Weide. Het eerste wat je wordt gevraagd op je sollicitatiegesprek, hè? Ben je van alle markten thuis? Anders kun je het wel shaken.
Ja, Ja, dat kun je. Hoe werkt dat? nou succes ermee. Dankjewel. Dit was vroeger van mijn vader en moeder. Maar ja, je merkt nu na 20 jaar dan... Moet er weer wat gebeuren? Nou, dan is het gedateerd. Dat kun je merken met bepaalde dingen die dan... dan denk ik van ja, dat moet nu toch weer anders. Dus nou zijn we de boel aan het pimpen. Dus dan wordt hij weer helemaal strak en up-to-date, zeg maar. Hij is 82 en... nou, verkeert nog helemaal niks. Hij verkeert nog helemaal niks. Dus ik hoop ook dat hij 100 wordt, zelf. Dat is lachen. Ja. Dit is de oude... Uitvoering. Ja, dit is de senioren uitvoering, hè. Dus, Jullie heten alle twee dus Hessel. Ja, ja. we zijn allemaal Hessels. Ja. Ja. Zijn vader deed ook Hessel. Echt waar? Ja. Die legt hier ook op het kerkhof. Dus het is wel raar als je er langs loopt. De Hessel van de kooi, weet je wel. Zo'n steen. Dan denk ik, ja. Ja. Zo leg ik het Demmit ook zo. Ander plekje, maar... We helemaal al zitten gaan. Zullen we even zitten? Je geboren wordt met de vader die en overal, dan... Ja, daar zit er niks in, hè. Geen pony money. Dus het moest allemaal van hard werken komen. En hij moest ook hard werken toen hij jong was. Want hij heeft wel een goed leven gehad bij ons. Dat neem ik tenminste aan. Ja, klopt hè? Maar hij heeft wel een vrij leven gehad, maar hij moest wel poot aan, ook toen hij klein was. Allemaal hoor. Je was wel spelenderwijs ook aan het werk natuurlijk. Het is niet echt dat je zegt met zweep erover. Maar ja, we hadden ook altijd, ja... Het is cultuur. We hadden altijd wat te doen. Die kippenfarm ook, strontrijden. Maar wij verkochten ook weer die kippenstront. Dus dan kregen we ook weer 5 gulden voor een karretje kippenstront. Dan konden we ook weer op stap en gekke dingen kopen. Dus dat had natuurlijk twee kanten, hè. Op een gegeven moment toen we jaren 15 waren, 14 waren, gingen we huifkartochten doen met Duitsers uit Europa Hotel. Ja, 5 gulden, rondvaart. Ja, wat wil je nog meer? Ja, dan ben je 15 jaar en dan heb je 10 man op je kar. Dan heb je 50 gulden, dat was toen een vermogen. I love to hear them people say it's a beautiful day today. Hessel groeit op, maakt het muziek en dochter landbouwskwallen. Maar boer wordt er net. Zijn hart zucht dat café De Groene Weide te hier zit. Dus ze gaan er maar heen. En dan gaan we even kijken. Nou ja, dat was niet mijn handen fluiten. Want het was een kroeg met 4 muren en een vierkant twee beddenplanken. En zo, nou ja, maak er maar wat van. Ja, ik kwam hier in de middeleeuwen terecht. Geen warm water in het pand. Geen telefoon. Geen gas. 1 5 ampère stop zat erin. Ik drukte een Brabantia koelkastje in het stopcontact en pots, alles uit. Toen was ik ineens kroegbaas. Jeetje. Maar ik bestond eigenlijk van de patattent die hier in de tuin stond. Dat was een soort frietkot, zeg maar. En daar verkocht ik heel veel patat. Want hier zat een paar grote campings. Tjermelan en Doortje en heel veel kleine campingjes. Dus er zat zomers 6 weken alleen, hoor, trouwens. Want verder kwam er geen hond. 6 weken lang en dan was het hier stampende druk bij mijn patat. En binnen kwam geen hond. Ik zag niemand. Ik heb hier dagen gezeten van 5 gulden omzet. Ja, 16 uur. Dat schiet Zat ik niet hier op. 16 uur, hing ik hier in een rieten stoel. Ik zweer het je. Dus toen ging je maar gitaar En spelen. in die tijd werkte ik al bij Arie Doeksen en bij het bouwbedrijf. En dan verdiende ik al 10, 12 gulden per uur. Dus kun je nagaan dat als je hier 16 uur in die kroeg zit en je hebt 5 gulden omzet, dan raak je behoorlijk gefrustreerd, kan ik je vertellen. Je dacht, er schuilt geen Ja, ondernemer in mij. ik denk, dit is geen goudmijn, dacht ik. maar goed. Maar doordat ik dus geen donder te doen had, hing ik met mijn gitaar op schoot. In mijn rieten stoel. Ik had dan van die oude rieten stoelen, weet je wel, van die dingen met zo'n kussen erin. En onbewust, niet eens in de gaten, was ik 8 uur per dag aan het gitaar spelen. Ja, wat moet je anders? Ik mocht niks. Ik had Suskes en Wiskes en mijn gitaar. Dat was het enige wat ik had.
Het eerste jaar had ik afgesloten met een recordomzet van 35.000 gulden, inclusief de patattent. Dus ik had hier 5.000 gulden omgezet in 6 maanden. Dus dat was helemaal niks. Dat is een uur, gaan we niet per uur uitrekenen. Nee, dat gaan we niet omleggen. Maar ga er maar vanuit dat ik ongeveer die zomer 1 gulden per uur verdiend heb. Ja, je had beter uitkering ongeveer kunnen vragen. Ja, ik had beter uitkeren. Maar goed, ik denk, verdomme, ja, dit wordt hem niet, hè. Ik denk, doe toch nog 1 jaar. Ik kan mij het schelen, weet je wel. Maar goed, het tweede jaar had ik, dat weet ik niet meer, maar zo rond de ton aan guldens. Dus 3 keer over de kop. Nou, ik denk, ja, als dit nog 2 jaar... Nog een paar keer gebeurt zo. Dan heb ik een wereldtent. En dat gebeurde ook. Ik had binnen 4 jaar had ik... een goede omzet. Stampende druk. Echt druk. Bent u trots op, hè? Ja, ik ben trots, ja. Ja, natuurlijk. Dat is een prestatie als je van niks op alles, kan je wel zeggen. He? Dat is een prestatie, ja. Schelling is een aaneenschakeling van gevoelens. Dat is de Schelling. Ik heb als metafoor neem ik altijd de knotwillig. Wat de Schelling zo uniek maakt. Het is niet één ding. Het is de combinatie van allerlei kleinigheidjes. Onbenullige dingen, ogenschijnlijk onbenullige dingen. En Het is wel een deel van wat jij ook bent. Ja, ik ben een van die sprieten. Ik ben een van die sprieten natuurlijk. En voor een heel veel mensen. Voor een tijdje, want ja, op het moment dat ik de kuien laat nemen, is dat weer over. Maar zolang ik besta, ben ik een van die sprieten. Ja, die woont naast me. Kan niet? Ja, doe maar. Goed. When all has been said and all has been done, tears have stopped running, the silent begun. In the depth of your Dan maak je hem te traag. Op dat plekje. Dus dan moet je moet niet vertragen daar. Ik denk dat ik mijn vader echt wel 10 keer per dag spreek. Echt waar? Ja. Er gaat sowieso niet een dag voorbij dat ik hem niet spreek. Maar ja, we werken zo nauw samen. Anders dan een vader en dochter. Ja, relatie. tuurlijk, want het gaat nu ineens om dingen. Het is serieus, je hebt discussie, je hebt gesprekken. Je bent het met elkaar eens, maar je bent het ook niet met elkaar eens. We zitten heus niet altijd op één lijn. En ik bedoel, we vloeken ook wel op elkaar. En we zijn ook wel eens geïrriteerd of boos. Of dat kan ook niet anders, want het is zoveel. Op zich was hij goed. Maar dat kan ik wel beter. Your eyes say they lie, then it's time for the truth. Ja, die was wel mooi hoor. Dat dacht ik ook. Haha, dat was hem. Even wachten. We hebben echt wel heel erg geleerd om elkaar te accepteren zoals je bent. Je voelt elkaar ook een beetje op. Ik probeer hem wat gestructureerder te laten worden. Is dat nodig? Lukt niet. En hij leert mij om soms ook gewoon dingen wat makkelijker te zien. Ik sla nog wel eens door in mijn drang naar overzicht en grip. En dat. Maar heeft hij dat nodig, dat jij dat voor hem doet? Ja. Ja. Ja, mijn vader is een chaot. Ja. En waar blijkt dat uit, bijvoorbeeld? Heb je zijn kantoor wel eens gezien? Nou. Dit is de
de bende Optima Forma, zeg maar. Ja. Hier bedenk ik het allemaal. Is dit een inspirerende omgeving? Voor mij wel. Ja, totdat alles op een andere plek ligt, dan wordt het een... maar soms dan moet ik wel even huishouden. Nou, als je op gaat ruimen, vind je het niet meer. Nee, nou, dat is de ellende, hè. Dat is een klassieker bijna, hè. Ja. Maar dit is ook de enige plek waar ik dat heb. Want voor de rest ben ik best wel netjes. Dit mag. Ja, ik vind van wel, ja. Dit is ook... Heb je nog oude foto's van jouw Ahoy op de... Nou, op dit moment heb ik hier wel wat liggen. Want men is een boek over mij aan het schrijven. Tadaa. Ja. Het scheelt 15 jaar en 15 kilo, zeg maar. 15 jaar en 15 kilo. Elk jaar een kilootje erbij. erbij. Elk jaar een kilo erbij, hè. Ik snap wel dat popgroepen die echt jaar in jaar uit aan het toeren zijn... dat die helemaal uitgewoond zijn, zeg maar. Het is zo zwaar. Net echt die ding. Hè? Nee. Nee, ik moet er niet aan denken om elke avond onderweg te zijn. Dat is een nachtmerrie voor mij. Ja? Ja, dat is niks. Dat is afschuwelijk. Afschuwelijk. En dus dit is voor die de manier? Op loopafstand? Ja. Aan en uit. Als ik begin doe ik het knopje on. En als ik klaar ben doe ik hem off. Maar dan ben ik ook klaar. Hoef ik niet naar een hotel. Ik hoef niet af te breken. Ik hoef niet... afterparties, allerlei plichtmatige handelingen voor wat dan ook. Dat heb ik allemaal niet. En dat is ook niet, moet ik eerlijk zeggen, dat zeg ik. Ik zou dat ook niet kunnen. Ik zou dat niet volhouden of het boeit me niet, laat ik het zo zeggen. Is hij thuis? Volgens mij wel. Hij heeft net een nieuwe heup, hè? Wat zoekt Piet voor die? Nou ja, de spil van alles wat ik organiseer. Hè. Goedemiddag. Georganiseerd heb. Noem eens een paar dingen. Nou ja, wat niet. Ahoy, Tialf, Vredenburg, Franeker, Doeksen en wat nog komt. De eerste stap, en natuurlijk de grootste gok, want we hebben natuurlijk in onze jeugdige overmoed hele grote financiële risico's genomen. Maar dat risico was eigenlijk in Frenscher. Want dan dacht voor het niks eigenlijk. Doch de stap naar een sporthal en hier is het van alles in. Dus de sporthal van de 5000 man hebben moesten om een keer te spelen in Frenscher, dat weer de gok. En toen dat rond, toen we eigenlijk de gok naar een hooi, dat weer een heel onlogische gevolg. Ja, wat wie dan precies die risico's? Hoeveel kon je hem dan maar uit skipping die zeg maar? Nou, maar het uitkijken dan was erbij dan. Nou, op dat moment gaan we toch wel zien oren tot 2 ton. En toen ik werd geboren, had ik een reuzendorst. Yeah, yeah, yeah. Terug naar de snelweg. Terug naar de snelweg. Oh, word ik onder, ja, yeah, yeah. En waar je ook geweest bent, is Mexico in Madrid. Al was je trouwens over, je wist er al in. Yeah, terug naar de Schelling. Terug naar de Schelling. Oh, voor ik 100 jaar. Hessel is nou stadig gewoon in het hele land bekend. Hij wordt de eerste helikopteract bij het Bevrijdingsfestival. En scoort een paar hits. Somebody told me as I leave in the way. There's new in the morning, honey new buds in the spring. Paul Bringers was mijn ENA-manager en die was de ENA-manager van Marco Borsato. En op een gegeven moment kreeg ik meneer Korenneef en Paul Bringers mee in een taxi. En die vroeg of ik wou switchen. Daar begonnen ze mee, naar het Nederlands. Ik zei, nou, denk het niet. Dat is niet mijn ding. Ik had toen Brother Sagittarius en Somebody Told Me, waren best wel leuke hitjes. Ik denk,
moet je doen. Dus op een gegeven moment aandringen, lees het nou eerst even. Dus ik krijg die tekst in mijn handen. Moest de dromen zijn met droog. Als ik wakker word met zo, ik zeg nou, Dan droom ik dit wel. krijg ik mijn strot niet uit hoor. Dat is ook weer zoiets. Ik zou de tekst in die vorm nooit zo zeggen of opschrijven. Maar goed, ze hebben het gedaan. Ik had ook nooit het hele vervolgtraject wat Marco gedaan heeft kunnen doen. Ik was ongeschikt daarvoor. En hij is super geschikt daarvoor. Hij kon ook goed zingen. Had een hele andere insteek van hoe je met muziek omgaat. Dus prima. Uitstekend. Ik heb er helemaal geen last van. Maar ik was wel dat mannetje uit die reclame, weet je wel. Kedingending, je hebt geen... ja, niks, weet je. ik heb wel een... Voor sommigen die zouden zeggen, ja, je bent niet goed zeker. Ik heb daar geen spijt van. Eén keer in de zoveel tijd komen dromen. De afgelopen 4 jaar is de hele kroeg helemaal op de kop gegaan. Is het een binnenhuisarchitect of... Nee, dat doen we allemaal zelf. Sterker nog, we maken het gewoon ook allemaal zelf. Alle stoelen en tafels maken we allemaal zelf. Het is allemaal geboren uit frustratie over dat als ik een stoel kocht... die hield het hier nooit uit. Nee? Nee. Binnen een half jaar, als ik in april 20 nieuwe stoelen kocht... dan wist ik zeker dat de eerste 5 voor eind mei al in gruzelementen... Dus daar werd ik op een gegeven moment zo chagrijnig van. Ik denk, weet je, maak ik zelf wel stoelen. Het is allemaal eigen productie. Wanneer doe je hem dat? In de winter, hè? Niks te doen. Maar ik zoek 1 dingetje. Even wachten hoor. Nou is de vraag, het 40-jarig jubileum, hoe lang is het nog terug? Geen idee. Nee, ik weet het niet. We zullen zien. We houden contact, zeggen dat degene die dat wil weet. Nee. Ik heb geen benul van. Het kan 2 jaar duren, het kan 5 jaar duren, misschien ook wel 8 jaar, weet jij veel. Ik heb geen flauw idee. En het is natuurlijk ook helemaal nu. Afhankelijk van wat Tess natuurlijk gaat doen, dat weet je ook niet. Daar hebben we ook geen kijk op. Daar kunnen we ook niet echt een goede inschatting van maken. Dat kan zomaar uit de hand lopen. Hè. Zij noemen we dat in positieve zin. Gewoon qua succes. Ja, dat ze mij gewoon helemaal verdringt. Nou, dat is ook goed. Dat vind ik alleen maar leuk. En dan zou zij het oornemen maaien van die. Nou ja, ze is al de baas, dus ze is onze algemeen directeur. Dus, en ze zit al in de maatschap met Heert. Dus dat ligt voor de hand. Ja, dat is in feite al. So when your words say I love you, but your eyes say they lie, then it's time for the truth, babe. It's time for goodbye. Op dit moment ben ik er niet klaar voor. Op dit moment denk ik in mijn eentje, nee, dat kan ik niet. Maar ik ben inmiddels ook wel wijs genoeg om nooit te zeggen en dingen op zijn beloop te laten. En ja, goed. Om het gewoon, ja, dat zien we dan maar weer. Ik hoop niet dat hij nog stopt, want ik vind het ook wel heel veel te gezellig. Ja. Nou, daar zit wel een hele grote fan van je, hè? Ja, maar het is andersom ook hoor. Ja, echt waar. Maar jullie redden het nog wel even, dat merk ik we wel. gaan gewoon dat lekker door. Het is ook zo'n onderwerp. Ga jij het, ja, dat is toekomst. Ik ben blij dat ik gezond ben en blij en happy. En ik weet niet wat er over 10 jaar gaat gebeuren. Dat weet toch niemand uiteindelijk? Moet dat ook? En ik merk gewoon aan mezelf, ik word er gewoon zenuwachtig van als ik over dat soort dingen nadenk. En ik schiet er helemaal niks mee op. Nou ja, wat haal ik dan om? Misschien als het zover is, sta ik er, doe ik het en gebeurt het gewoon. En dan heb ik al die tijd me dan misschien voor niks druk gemaakt. Ja, toch? Ik heb er geen zin in. Daar heb ik ook geen tijd voor trouwens. Ik heb het hartstikke druk. We genieten. Ja, precies. We gaan lekker door. Day. En voor de rest, let ze maar komen hier. Laat ze het maar bekijken. Let ze maar komen. Ja, wie het leuk vindt, blijf. Wie het niet leuk vindt, niet. Wie het leuk vindt. Git maar weer fut. Ja, jullie blijven wel.